We vieren Kitty Kottie. Het breken van de ketenen. Het eind van slavernij. Het begin van vrijheid. Een vrijheid die met bloed, zweet en tranen bevochten was door moedige mensen. Ook toen, niet eens zo heel lang geleden. Zoals Manoushka Segelaar-Breeveld, theatermaker en zangeres. Als u de kans krijgt haar theaterstuk De Plantage van onze voorouders nog te zien, een aanrader. Evenals het toneelstuk wat net genoemd werd door de burgemeester, Ik zeg toch sorry, van Remy Sambo, zeer de moeite waard. Manoushka Segelaar-Breeveld is ook een dichteres. Ze heeft het gedicht geschreven dat heet Manspassie. En manspassie betekent emancipatie. Emancipatie van onvrije tot vrije. Manspassie. Nog maar 3 vrouwen geleden gleden mijn handen onophoudelijk over het wasboord en waste de kleren van mijn missie en mijn masra. Kneden ze het deeg voor het brood van het ontbijt, raapten ze de eieren en molken ze de koe. Nog maar 3 vrouwen geleden trokken mijn handen de laken strak over grote bedden. Kleden ze een Peking missie die niet de mijne was, maar toch ook wel. Kamden ze de haren van haar moeder en staken ze op tot een kroon van blonde lokken. Nog maar 3 vrouwen geleden boog ik nederig, nam de last op mijn rug en laadde de boot. Mijn handen hielden een parasol boven het hoofd met die blonde kroon. Nog maar 3 vrouwen geleden kwam ik aan in een stad die ik niet kende. We gingen naar het huis van een oom. 's Avonds, tijdens het feest, terwijl de mensen dansten en lachten onder luide muziek, zochten mijn handen de poot van een tafel op zoek naar steun, terwijl een neef zich aan mij vergreep. Nog maar 3 vrouwen geleden werd mijn kind ook bezit van mijn masra. Mijn rug nog helend van de slagen, omdat ik die jongen zou hebben verleid. 3 vrouwen geleden dacht ik, aan dit alles komt ooit een eind. En ik hief mijn handen ten hemel, mijn vuisten gebald, belovend dat ik zou vechten en volhouden tot we waarlijk vrij zijn. Vandaag gedenk en vier ik mijn 3 vrouwen geleden voor wat ze hebben gedragen tot hier. Moedig voorwaarts. Die moed waar Manoushka het over heeft, wens ik u en ons allen toe. En ik wens u vandaag one sweet man's passie. Een prachtige Kitty Kottie viering.